Als het in de privésfeer een probleem voordoet, dan zijn het echt momenten dat je dus wakker legt. Maar het is niet zo dat, dat omdat er in de voetballerij altijd wat gebeurt of altijd iets aan de hand is, dat je er wakker van legt. 9 van 10 keer is het routine. U gaat er niet ongebukt? Nee. Maar het is nooit zo dat, dat u s'avonds in bed ligt en denkt, Johan, Jezus, hoe, wat is het toch gekloot allemaal? Nee. U slaapt rustig? Ja. Altijd? Dat is altijd de bedoeling geweest, op elk gebied. Heeft u nooit last van stress? Nee. Johan slaapt goed uit en neemt iedere dag de tijd om 's ochtends te ontbijten in een klein cafeetje. Na de training maakt hij tijd voor een fotosessie met de altijd aanwezige persfotografen. Winnen of verliezen, de familie Cruijff blijft populair in Barcelona. Ze zeggen wel eens van u dat u een koude kikker bent, maar dat bent u echt. Nee, nee. Ik analyseer de situatie. En dan neem ik inderdaad de beslissing wie daar in de situatie is. Maar ik wil niet zeggen dat je dus koude kikker bent. Helemaal niet. Misschien wel het tegenovergestelde. U bent een warmbloedig man. Ja, denk het wel. Echt zo? Ja. Alleen, het enige is dat je het kan controleren of niet kan controleren. Ja. Of dat je het in een beslissing laat beïnvloeden. Ja. Maar waar blijkt dat u warmbloedig bent? Nou, als je dus, denk ik, veel interesse in je medemensen hebt. Dat heeft u? Ja. Maar dat wil niet zeggen dat het beïnvloedt in de beslissing. Nee. Dan moet je het uitschakelen. Maar er is een groot verschil tussen die paar uur dat ik hier doorbreng... of die paar uur dat ik ergens anders ben. U heeft het over de medemensen, dat is voor u heel belangrijk? Ik denk het allerbelangrijkste, ja. Heeft u vrienden? Ja. Weinig? Altijd weinig. Waarom wij niet? Omdat het vriend zijn zoiets speciaals is. Daar kinderen nou veel van hebben. Wat verwacht u van vriendschap? Op het moment dat je ze nodig hebt, of ze je nodig hebben, dat is twee richting verkeer, dan moet je er zijn. En dan mag je ook alles tegen zeggen. U bent er ook voor anderen? Natuurlijk. En vriendschap laat u zelf ook merken? Ja, hoe laat je het merken? Ik ben... Zoals ik net al gezegd heb, geen type wie achter dingen aanloopt, en die fouten wie ik heb. Bel te weinig bijvoorbeeld. Maar, dat doet u niet genoeg? Te weinig. Maar dat weet ik ook. Maar als je dat dan weet, waarom bel je dan niet meer naar vrienden? Ja, maar daarom is de fout. Daarom is de fout, zou gefout hebben. Daarom is de fout. U gelooft in God? Ja, mijn manier. Ja. Wat is uw manier? Mijn manier is dat er dus een Bijbel is en weet ik veel wat er allemaal wat erbij hoort. Maar... Ik denk dat, dat er iets is wat meer weet, ziet, kan als wij allemaal bij elkaar. Veel verder gaat als wij allemaal bij elkaar. En wie je op een gegeven moment zal leiden. U denkt dat u geleid wordt door God, door uw vader? Ik denk het wel. Ik denk dat je bijvoorbeeld niet alle talenten die ik heb van hem gekregen heb. Dat je in vuilnisbak kan gooien, die zal je op een gegeven moment tentoon moeten spreiden. En dan zal je mensen moeten helpen. Want het is ook een belachelijke situatie als ik alle kwaliteit heb gekregen die je niks meer doet. Maar u gelooft in God, de goede God? Kom op. U gelooft in God, in de goedheid van God? Ja, tuurlijk. Dat mensen helpen? En waarschijnlijk, ja, tuurlijk. U bent wel een echte boffert, hè? Jawel. ik zit niet te klagen, hè. U wordt wel verschrikkelijk geholpen dan uit de hemel. Maar dat kan ook niet anders. Anders wat je moet doen, en dan heb je er gewoon hulp in nodig. Dan kan je er gewoon niet zo. Geloof speelt ook een rol in de band met Cruijffs vader. Die overleed toen Johan 12 was. Is het waar dat u nog regelmatig met uw vader contact heeft? Dat u als u iets moet beslissen met hem gaat praten? Nou, niet bewust. Maar ik weet zeker dat als er iets aan de hand is, dat hij me waarschuwt. Ja. En daar sta ik ook voor open. U heeft contact met hem? Nou, contact weet ik niet, maar op een gegeven moment sta je op en weet je wat je doen moet. Dus dan denk ik wel dat ik een seintje gekregen heb op een of andere manier. Daar gelooft u in? Ja. Maar ik heb begrepen dat u ook wel eens met hem praat. Om advies vraagt. Ja, dat bedoel ik. Het is niet dat je gaat zitten en zegt, hey, zeg eens wat. Nee. Ik ben er gewoon van overtuigd als het probleem is dat hij helpt. Op welke manier dan ook. In de catacombe van Nou Camp bevindt zich een kapelletje met de beeldenis van de beschermheilige Montserrat. Die de spelers voor iedere wedstrijd bezoeken. Nou, zover ik weet, voor het seizoen komt er altijd een geestelijke. Ja? En dan wordt zeg maar de hele boel ingezeten.
Nogmaals.